Als je in Zeeland een gehandicapte parkeerkaart aanvraagt, dan is er een enorm verschil in de kosten. Ik betaal in Terneuzen €21,90. Er zijn gemeentes die tot 20 keer meer vragen voor die kaart. En verder in deze Zeeland nu. Ook eigen onderzoek naar fatale brands. En speler weggestuurd vanwege een mobieltje in sok. Maar we beginnen eerst bij de Olympische Spelen. Op naar Parijs, waar kitevogelsurfster Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs een bronzen medaille heeft behaald. De eerste Zeeuwse medaille in jaren. En vanavond wordt ze gehuldigd in het Team NL House. En ja, daar willen we natuurlijk bij zijn. Dus op naar Parijs. Omroep Zeeland verslaggever Tom Druppers en cameraman Sebastian Hoekman. Waar zijn jullie nu? Ja, bonjour Ariane. Wij staan op dit moment in Compiègne. Dat is een plaatsje zo'n 80 kilometer ten noordoosten van Parijs. Wielerliefhebbers die zullen Compiègne waarschijnlijk kennen van de kasseien-klassieker Parijs-Roubaix. Want die start die is hier, nou ik denk 200 meter ongeveer vandaan. Daar zijn we dus nu, maar we zijn dus op weg naar Parijs. Anneloes Lammerts die is daar een uurtje geleden al aangekomen vanuit Marseille. Waar natuurlijk die wedstrijden in het kitefoilen op het programma stonden. Waar ze gisteren ook die bronzen medaille in ontvangst heeft genomen. Zij is met de TGV gegaan. Wij zijn onderweg met de auto. En ja, vanavond in dat Team NL House, daar gaat het allemaal gebeuren voor haar. Want hoe gaat dat programma daar voor Anneloes er dus vanavond uitzien? Nou, om 10:15 dan is de huldiging van de sporters. Dan zullen zij hun medailles mogen laten zien aan het publiek. Ja, en voor de rest is het eigenlijk gewoon een avond die ja, feestelijk is aangekleed. Er zijn Nederlandse DJ's die komen. Want al die adrenaline van de sporters die ze de afgelopen weken hebben opgebouwd, die moet eruit. En dat kan nog wel eens tot in de late uurtjes duren, denk ik. Tijd voor een feestje inderdaad. Nog even dat kitefoilen. Ja, ik krijg nog vaak de vraag, wat is dat nou? Ja, wat is kitefoilen nou? Nou, het lijkt eigenlijk op kitesurfen, maar de echte diehard kitefoilers die zeggen van ja, het lijkt er misschien wel op van een afstandje, maar het is toch heel anders. Dat heeft ermee te maken dat het een stukje moeilijker is. Kitesurfers die glijden echt over het water heen. Kitefoilers die zweven echt over het water. Dat heeft er weer te maken met het bord dat een soort vleugel heeft. Nou, en ja, zweven, dat doet Anneloes Lammerts op dit moment zeker. Want zij is, ik denk, nou ja, gisteren zweefde ze over het water in Marseille. Nu is ze denk ik heel erg hoog in de wolken vanwege die bronzen medaille. Kunnen we ons iets bij voorstellen. Tom Druppers en ook Sebastian Hoekman. Heel veel succes en plezier vanavond natuurlijk. Samen met Anneloes Lammerts. En de beelden van de huldiging zijn uiteraard morgen te zien en te horen op onze site en in ons nieuws. Een oerwoud aan regels is het als je wil parkeren als gehandicapte in Zeeland. Want iedere gemeente heeft andere regels voor het parkeren met een gehandicapte parkeerkaart en ook voor het aanvragen daarvan. Daarnaast blijkt uit een inventarisatie van Omroep Zeeland dat ook de kosten van zo'n kaart enorm kunnen verschillen. Op Schouwen-Duiveland kost een aanvraag €83. In de gemeente Borselen is het gratis, maar dan wel los van de kosten van een medische keuring. Belangenorganisaties noemen het absurd. Ja, een gehandicapte plek alleen op zondag dus, dat je dus hier mag parkeren. In elke gemeente verschilt het echt enorm. Of alleen het blauwe zonne gratis, of moet je voor 2 uur betalen, of nou ja, hier toch ook alleen op zondag. In ieder geval, in elke gemeente verschilt het. Kijk, het is al een wirwar van kaarten en van regels. En er zijn er een hoop die begrijpen het niet. En dan denk ik van, maak het nou simpel, hou het overal hetzelfde. Rinus zit al jaren in een rolstoel. Overal waar hij komt ziet hij weer andere regels. Neem de gehandicapte parkeerkaart. Iedereen met een handicap kan die bij zijn of haar gemeente aanvragen. De kosten voor de aanvraag voor zo'n kaart verschillen ontzettend per gemeente. Rinus vindt dat pure discriminatie. Kijk, gehandicapt zijn, daar heb je niet op gevraagd. Hey, dat heb je. Of daar val je onder. Dat is niet anders. Maar het gevaarlijke is dat er zo weinig duidelijkheid is. En die onduidelijkheid geeft veel onrust onder mensen met een lichamelijke beperking. Zeker onder ouderen die ook nog eens een kleine beurs hebben, zijn bang om verkeerd te parkeren of boetes op te lopen. Fini de Pauw zit al 40 jaar in een rolstoel. Hij is voorzitter van de Chronisch Zieken- en Gehandicaptenraad Zeeland en kaart dit onderwerp elk jaar aan bij de Zeeuwse gemeenten. Ik betaal in Terneuzen €21,90. Er zijn gemeentes die tot 20 keer meer vragen voor die kaart. Nou, dan denk ik dat mijn gevoel er toch wel iets anders mee zou zijn als ik
voor dezelfde kaart 300-400 euro zou moeten gaan betalen. Dan zou ik me eigenlijk toch wel, ja, ik voel me eigenlijk niet vlug gediscrimineerd, maar dan word je toch als een ander soort burger behandeld dan de gemiddelde burger, om het maar even zo te zeggen. De gemeente Schouwen-Duiveland is het duurst om een gehandicaptenkaart aan te vragen. 83 euro. Die van Borselen het goedkoopst, namelijk gratis. Ja, dat vind ik absurd. Het zijn de leeskosten die je betaalt en leesjes moeten dekkend zijn voor de kosten die gemaakt worden. Nou, dan snap ik niet dat dat in die 13 Zeeuwse gemeenten niet dezelfde prijs is. Dat zal elkaar niet zoveel ontlopen om het te maken qua grootte van de gemeente, kleiner of grotere gemeenten. Maar ze hebben het geld nodig, zeggen ze. En ja, ze kijken niet naar de menselijkheid. En dat moeten ze eigenlijk wel doen. Uit een rondgang langs de Zeeuwse gemeenten blijkt dat niemand weet uit te leggen waarom de verschillen tussen gemeentes groot zijn. In de gemeente Schouwen-Duiveland betaal je 92 euro voor een kaart, zonder keuring. En 282 euro met keuring. En dan denk ik van, waarom kunnen wij in Reimerswal of in de GR Beveland dan het regelen voor 125? Ja. Dus ik denk dat er toch een gemeente daaraan verdient. In totaal zijn er zo'n 40.000 Zeeuwen die een lichamelijke beperking hebben. Dat zijn mensen die zo geboren zijn of dit later oplopen. Door de vergrijzing wordt deze groep steeds groter. Zorginstelling Serenlo laat een onafhankelijk onderzoek uitvoeren naar de brand van afgelopen zaterdag in Arnhemuiden die 2 bewoners het leven kostte. De brand ontstond hoogstwaarschijnlijk in een defecte koelkast in de garage van het woonhuis van Serenlo. Een 57-jarige bewoner kwam daarbij zaterdag om het leven. Een 52-jarige bewoonster overleed gisteren aan haar verwondingen. Het onderzoek wordt dus door een onafhankelijke partij uitgevoerd en Serenlo heeft het ongeluk ook gemeld bij de Inspectie voor de Gezondheidszorg. De Zeeuwse beeldhouwer en schilder Guido Metzers is op 83-jarige leeftijd overleden. Beelden van Metzers staan door heel Zeeland op prominente plaatsen. Op dorpspleinen, op boulevards aan zee en ook in winkelstraten. Het zijn beelden van mensfiguren die vaak uitnodigen om bij aan te schuiven. En Metzers overleed eind juli, maar zijn overlijden is vandaag pas door zijn familie officieel bekendgemaakt. Het HZ-schaaktoernooi in Vlissingen is opgeschrikt door vals spel. Want een van de deelnemers is in verband hiermee meteen uit het toernooi gezet. Volgens de organisatie is er een onderzoek gestart. De speler is tijdens de 6e speelronde gepakt met een telefoon in zijn sok. Bij het toiletbezoek keek hij wat voor zet hij moest doen om te winnen. En dat lukte. Koen Leenhouts, de enige grootmeester in Zeeland, doet zelf ook mee aan het HZ-toernooi. Hij snapt het niet. Het is dom en zonde voor deze speler ook dat hij die nood voelde. Volgens Leenhouts loop je als valsspeler ook snel tegen de lamp. Schaken is helemaal geen geluksspel. Het is een spel van ervaring en vaardigheid. En je kunt toch moeilijk in één keer heel goed worden. Toch zijn er vaker beschuldigingen. Stijgt de schaker boven zichzelf uit, dan wordt er al snel met een schuin oog naar de speler gekeken. Op dat vlak denk ik toch wel goed te vergelijken met wielrennen. Als je daar in de Tour de France veel beter bent dan de rest, is niet de eerste reactie dat je bewonderd wordt, maar wel dat men zich afvraagt, klopt dit wel wat die Pogacar allemaal doet? De gepakte valsspeler is pas 18 jaar. Leenhouts ziet het als een groot vergrijp, maar hoopt op coulance. Ik zat nog even te kijken naar eerdere gevallen. Dus mensen die hebben vals gespeeld 10 jaar geleden. Ja, hun naam staat nog altijd overal te boek. En je staat te boek als valsspeler. Ja, dat is echt een heel grote straf voor iemand, vind ik zelf. En dat vind ik dan ook wel weer hard. 2 vrouwen uit Terneuzen die honderden corona-toegangsbewijzen zouden hebben vervalst, moeten de cel in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. De 2 vrouwen werkten voor de GGD in Terneuzen toen ze de valse vaccinatiebewijzen uitgaven. En dat gebeurde tussen augustus 2021 en januari 2022. Het OM eist 1 jaar en 9 maanden cel tegen de vrouwen. Tegen een 47-jarige voormalige zorgdirecteur uit Middelburg is 2 jaar cel geëist nadat op zijn 2 telefoons honderden kinderpornografische foto's en een aantal filmpjes waren aangetroffen. De man, die bij de zorginstelling is ontslagen, ontkent. Hij zegt dat hij niet technisch is en geen idee heeft hoe de kinderporno op zijn telefoons terecht is gekomen. En ook zegt de oud-directeur dat hij zijn telefoons in noodgevallen wel eens uitleende aan zorgmedewerkers en dat de foto's en de filmpjes op die manier misschien in zijn telefoons zijn gekomen.
Ja, bent u er al uit? Wordt het begraven of cremeren na uw dood? Binnenkort komt er een milieuvriendelijkere mogelijkheid bij, resumeren. Bij dieren mag het al, maar wat is het nou? Als iemand overlijdt zijn er op dit moment 3 keuzes. Cremeren, begraven of je stelt je lichaam ter beschikking aan de wetenschap. Maar er lijkt nu een 4e keuze bij te komen. In Den Haag zijn ze al een paar jaar bezig om te kijken of resumeren of alkalische hydrolyse mogelijk kan worden gemaakt. Tot nu toe mag dat alleen bij huisdieren en sinds vorig jaar doen ze dat hier in Goes. Hoe werkt het? Eigenlijk precies hetzelfde als in de grond. Daar zitten 2 zouten van nature in, die zorgen voor de ontbinding. En die zouten zitten ook in deze machine, alleen hier is de drager waar die zouten in zitten water in plaats van aarde. Wat gebeurt op het moment dat de zouten worden toegevoegd met de lichamen van de dieren die erin liggen? Net zoals in de grond lossen deze zouten de zachte delen op. Alleen omdat het een hogere concentratie is als in de grond, gaat het sneller. Dus je kunt er beter niet je vingers in steken. Hoe lang duurt dat proces nou? Ongeveer 20 à 21 uur. Dus zo ziet het eruit als het uit de machines is gehaald? Ja, als je na het resumeren in de machine kijkt, dan ligt het eigenlijk nog helemaal compleet ligt het in de machine. Maar het is wel heel bros geworden, dus zodra je het eruit haalt, dan begint het eigenlijk al te verkruimelen. Dat kan je hier ook aan zien. Als je erin knijpt, dan verkruimelt het al. En dus voor het grootste gedeelte vergaat het eigenlijk zelf al tot poeder. En ja, indien nodig krijgt het nog een nabehandeling. En dan blijft er uiteindelijk dit over. En dat is echt een schoon, volkomen schoon wit poeder, wat echt alleen maar bestaat uit de beenderen van het dier. Resumeren is dus veel milieuvriendelijker dan cremeren of begraven. Vooralsnog mag het dus alleen nog maar bij huisdieren. Maar wat nou als het bij de mens wordt toegestaan? We voegen het aan de mensen op straat. Zou het iets zijn voor u, resumeren? Jazeker. Hoe eerder ze het invoeren, dan weet ik zeker dat ik daar gebruik van kan maken. En waarom? Omdat ik niet begraven wil worden en eigenlijk liever niet in rook op wil gaan. Ik denk dat het een hele mooie manier is om de ruimte te maken, zeg maar. Ja, ik denk het wel. Ja. Zou u het ook overwegen voor uzelf? Daar heb ik nog niet over nagedacht, maar ik denk misschien wel. Nou, ik vind het wel een mooie oplossing eigenlijk. Want ik heb ook gevraagd inderdaad bij het uitvaartcentrum waar ik mijn kat heb laten resumeren van is dat ook een optie voor de mens en doen jullie dat al? Toen zei ze nee, die wet is er nog niet door. Dus het is wel iets om over na te denken inderdaad. Als het nou bij de mens zou worden toegestaan, ja. Wat wordt uw keuze dan? Dat lijkt me duidelijk, hè? Resumeren. Vandaag geen strandweer, maar bewolking en ook hier en daar een bui. Maar met 22, 23 graden was het vandaag in Zeeland toch lekker om een activiteit te doen of om op pad te gaan. Gelukkig gaan we een zonnig, droog weekend tegemoet met temperaturen rond de 25 graden. Maar na het weekend komt dan de omslag met regen en onweer. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen dan zijn we er weer, dan ook met het weekoverzicht. Graag tot dan en alvast een fijn weekend.